Op de afstand niet. Nou, ja, ik zal wel zo zitten. Okay, let's go DJ. Hele girl. Hoi. Hey. Ja, laten we beginnen. Aflevering 1 van... hoe heet het ook weer? Van de podcast, toch? Van de podcast. Ja. De podcast. Zit hier iemand op te wachten? Ja. Wat denk jij, Jelle? Ik denk niet. Nee, ik Nee. denk het ook helaas. niet. Je kan op 2 manieren... Mooi. Onze gast, Mooi. die heeft er ook zin in. Je kan op 2 manieren deze podcast meemaken. Namelijk via Spotify. Dus voor iedereen die luistert. Hoi. Hallo. Hallo. En je kan ook meekijken. Daarom staan hier ook camera's. Voor iedereen die meekijkt. Ook hallo. Nou, dan kunnen we mooi beginnen nu. De leader. Nou, ik denk dat er heel veel mensen aan het kijken of aan het luisteren zijn die denken, met wie heb ik te maken in godsnaam? Ja, Wie zijn dit? dat is een hele goeie. Nou, Dus laten we daar eens mee beginnen. wie ben jij? Nou ja, ik ben Jelle. 27 jaar momenteel. Als je dit luistert, misschien ben ik dan wel 28. Dat zou kunnen. Misschien luister je dit pas over 3 maanden. 3 jaar. 3 jaar. Ik woon in Den Bosch. Ik ben docent op het mbo. En ik heb een hartstikke leuk leven. Ja, ik probeer een beetje serieus te blijven. Nee, kijk gezellig. Nou, dan is het goed. Dan is het goed. Dan, voordat ik onze gast ga voorstellen, zal ik ook eerst even zeggen wie... Ik ben heel benieuwd. Doe eens. Nou, ik ben Thomas. Hoi. En wij kennen elkaar al heel lang. Mhm. Eigenlijk net zo lang als dat we hem kennen. Daar komen we zo meteen ook op. Ik heb een videoproductiebedrijf. Waarmee wij ook deze podcast maken. Maar dat is dus heel raar dat we een podcast maken met een videobedrijf. Vandaar dat we ook een paar camera's in deze ruimte geflikkerd Ze hebben. lagen toch al hier, dus Ja, dan filmen we het maar meteen voor als mensen ons ook nog eens willen zien. ik kan me niet voorstellen. Wie we ook niet willen zien is Timo Pardoel. Die zit hier ook bij. Beter bekend als... Timothy Allen. Kijk, Ja, ik ben Timo en ik woon sinds vorige week in Os. Ik ben ook 27 jaar. Ik ben basisschooldocent en ik maak muziek. En ik maak vooral house muziek. En dat doe ik onder de naam Timothy Allen. En momenteel gaat het best goed. Streams lopen lekker door. Ik word gedraaid door bijvoorbeeld een Chesto, een Afrojack. En nou, dat geeft mij in ieder geval een kick om in ieder geval door te gaan. Vet. En wie weet brengt het mij dat wat meer. En vanavond ben ik bij jullie. het is eigenlijk het hoogtepunt van jouw leven, denk ik wel. Ik denk het ook, ja. Dat ik in een podcast mag zijn. Nou, met die gedachte ben ik ook begonnen. Ik wil graag ergens een keer uitgenodigd worden om te praten. Toen jij doelen ging stellen, stond dit bovenaan. Dit stond bovenaan. Ja. Dit is misschien, ik denk dat ik hierna ook wel misschien gewoon kan stoppen. Het is, Pensioen. Dat zou ik zeker doen als ik het jou is was. nu gewoon dan. Het hoogtepunt is bereikt. Op het hoogtepunt moet je stoppen. Ja. Wie weet. Nou, ik hoop dat dit je hoogtepunt was. Ik hoop het niet. Mooi. Maar we zijn natuurlijk niet zomaar met z'n drieën aan tafel gaan zitten. Dat heeft ook wel een reden. We kennen Timo natuurlijk al. We kennen elkaar al. Maar hoe is dat dan ontstaan? Ja, wij hebben dus met z'n drieën bij elkaar bij elkaar Ja. op de middelbare school gezeten. In Ravenstein. En dat was me een tijd. Dat was een feest. Ja, dat was Ik echt... dacht altijd dat Ravenstein in de Efteling lag. Maar dat is dus zou zomaar kunnen van wat er daar allemaal gebeurd is. wat er allemaal gebeurd is. Ja, wat er allemaal zeker. rondsjouwde, joh. Ja, ik als Ravensteiner lach er maar even om mee. Maar het doet pijn van binnen, deze grapjes. Terecht. Mooi. Ravenstein is wel, maar ook het Hooghuis heeft wel een plekje in mijn hart waar ik zo af en toe nog wel eens terug aan denk. Met alleen maar eigenlijk mooie... Pijn. Met pijn in mijn hart. Liever niet. Nee, maar serieus, ik denk ik denk daar vaak op een hele positieve manier aan terug. En ik moet wel zeggen, van mijn hele studententijd en mijn hele schoolperiode was dat wel een van de relaxed periodes. Eigenlijk nu uit mijn leven. Van geen stress, je ging daarheen, je deed je ding. Of je deed niks. En dan ging je weer naar huis. En thuis hoefde je ook niets te doen, want het was altijd een huiswerkvrije school. Klopt. Ja, dat was altijd ideaal. Je had een rugzakje mee, daar deed je eten en drinken in. En dat was het van 9 eigenlijk. tot 5 huilen en je ging naar huis. Ja, nou, nog eerder. Het was van 9 tot 10 over 3. We hadden van die Oh, aparte ja, tijden. Ja. Ja, 2:50 en dan fietsen we naar huis. En ik weet nog goed, in het begin deed ik er echt 3 kwartier over om naar huis te fietsen. Maar op een gegeven moment word je steeds sneller. En dan was het echt binnen 20 minuten heb ik een keer meegemaakt. En Ja, maar jij fietst ook altijd hard, hoor.
Ja, ik fietste dan een En tijdje, zonder fiets ik wel. handen ook, hè? Probeer Ja, zonder je fietst handen. zonder handen en dan Ja, had je gewoon dan vaak was je cool. had je vaak je handen gewoon in je broekzak, want dan had je geen handschoenen bij en dan was het Kreeg koud. koud. Omdat Weet het je nog, winter- je hebt de A50, die gaat over de Maas. En daarnaast zitten 2 fietspaden. En daar fietsten we altijd overheen van Ja. Wiegen naar... wij woonden in Wiegen en om Raafstein was het. En wij is anders. Timo en Thomas. Ja. Oh ja, want het is een Het is een podcast. podcast, Mensen kunnen moet niet je even allemaal... vertellen. Oh ja, Ja. oh, lastig dit. Kijk, daarom doe ik normaal gesproken Ja. video. Want... Ik Maar vul goed. aan. Wij fietsen altijd over die brug. Maar op een gegeven moment zag je dus bij de mensen die al in de 4e zaten, terwijl wij in de eerste zaten, dat die na de brug niet heel die slinger naar beneden fietsten. Nee, die fietsten gewoon langs het trappetje, gewoon zo rechtstreeks naar beneden. Super stijl. Super stijl. Ja, En dat moesten wij natuurlijk ook proberen. op een gegeven moment... nou, Je met- kan het met- nog met- zien. Ja, ja, ik zie het ook gewoon, ik zie het ook gewoon voor me, gewoon van het ziet gebeuren. Maar ik weet ook gewoon, dat deden we dan en dat scheelde ook gewoon 5 minuten op je weg naar huis. Ja. Ja, En, dat scheelde ik- echt al een stuk, ja. Ja, het scheelde echt een stuk. En ik kan me ook nog wel herinneren dat een bepaalde klas, want ik zal me geen, of nou, klas van niet een paar scholieren, die gewoon naar beneden fietsten. Maar eigenlijk moet je afstappen. Ja, nee, ja, Ja. dat klopt. Dat is Ja, wat normale mensen doen. Dat is veilig. Wij stapten af, in ieder geval. Maar ik weet wel wie daar dan daar onderin lag toen. Lach, ja. Meerdere keer. Meerdere keren, ja. Ja. Maar ik denk dat veel leerlingen uit het VMBO destijds, dat die aan school denken van ik moet naar school, saai, stom, mijn bed niet uit kunnen komen. En ja, eigenlijk wat jij net ook benoemt. Ik heb een hele leuke schooltijd gehad op Ja. het Hooghuis in Raafstein. En Het is ook ik ging er met zonde, plezier naartoe. ja, het is ook zonde eigenlijk dat die school dus niet meer bestaat. Ja, ik vind ook, het is ook echt oprecht jammer, want ik denk dat het voor een beetje met mijn docentenachtergrond ook voor heel veel leerlingen goed zou geweest zijn om daar een plek te hebben en om daar een soort van nieuwe start te maken. Het was echt een uniek concept eigenlijk, want nu zijn eigenlijk alle scholen een beetje ingesteld zoals toen die school was met dat Enter 22 gebeuren, dat je alles op de computer deed. En nu zijn bijvoorbeeld alle basisscholen werken ook nu bijna allemaal op de computer en ook alle Dat middelbare was best wel een scholen. voorloper eigenlijk. Was best een voorloper, alleen op een of andere manier is dat toen niet... Ja, Nou, volgens mij het concept wel, maar volgens mij was de aanwas van nieuwe leerlingen in de omgeving was volgens mij niet meer groot genoeg, doordat er gewoon, er waren minder kinderen, hè, minder. Ja, ze kregen ook ja. kritiek. En dat vond ik altijd heel jammer, want dat was toen al gaande. Want er is ook die minister van Onderwijs op dat moment toen een keer geweest. Het fijne aan die school, vond ik ook, was je kreeg op maandagochtend horen wat je voor ieder vak de hele week moet doen en aan het einde van de week gedaan moet hebben. En dan succes ermee. Ja. En dan had je dus wel van dat uur heb je die docent, dat uur heb je die docent. En dan kreeg je een aanvullend uitleg of zo. Maar voor de rest mocht je zelf weten of je dan aan rekenen zat te werken of aan... je gaat er al van door. Nee, ik heb iets... Ik weet niet of ik het heb gekregen van die minister van Onderwijs, maar er was volgens mij toen Jan Marijnissen die toen geweest was. Ja. Rita Verdonk is ook een keer langs. Ja, Rita Verdonk is ook een keer geweest en die was toen... ik weet nog wel, had toen met de VVD iets met Mark Rutte toen die tijd. En ze was toen terug. Maar ik heb deze, dit is het Hooghuis Lyceum logo, heb ik altijd aan mijn sleutel gehouden. Hè. Misschien wel leuk om te zien. Die heb ik. Sentimentele idioot, hè? Ja, die heb ik van Rita Verdonk Laat even gekregen. een fotootje op onze nog niet bestaande Instagram, Ja. toch? Ja. Die heb ik dus... Voor de mensen die kijken, ik laat het nu zien. En voor de mensen die niet kijken, ik laat het nu zien, maar dat kun je niet zien, want je bent aan het luisteren. Maar die heb ik dus altijd bij me gehouden. Sinds die ene rondleiding. Want ik mocht toen Rita Verdonk rondleiden. Samen met de andere klas. Want ik weet niet meer Vandaar precies. dat de school gesloten is. Misschien Ja, wel. Daar is het misgegaan. Maar ik heb deze dus gekregen en die heb ik altijd bij me gehouden. Oké. En die heb ik... dat is altijd toch wel een herinnering. En dus dacht ik van, een mooi moment om het toch even laten zien. Ja, dit is het moment waarom je Ja. deze sleutel... Ik dacht, als ik Rita Verdonk ook nog een keer zie, dan kan ik zeggen, hey, dat heb ik jou gekregen. Als je Dus ooit dat bij is een goed. podcast komt te zitten, dan was dit het moment geweest. Die om- zeker. Ja. Ja. Nou, het is toch een herinnering aan die school die ik nog altijd bij me draag. Ja. Is dat jullie nou deze onderwerpen aanhalen, dat ik ook eigenlijk weer bij mezelf denk, ik heb inhoudelijk over die opleiding, over de school die we gedaan hebben, nooit echt meer sindsdien nagedacht over wat hebben we daar toen precies geleerd, hoe zat het in elkaar. Jij zegt inderdaad heel veel met de computers en de digi-skills. Ja. En jij benoemt die zelfstandigheid, doordat je best wel veel zelf mocht plannen wanneer je wat ging doen. En eigenlijk, nu we het erover hebben, denk ik, ja inderdaad, daar heb ik ook nooit meer bij stilgestaan dat daar zo was en dat ik daar eigenlijk ook heel veel aan gehad heb, nou ik het aan terugdenk. En, om dat dan compleet te maken, we kregen zoveel vrijheid, dat wij ook zelf mochten gaan bedenken van, ja, waar zouden wij meer tijd aan willen besteden?
En toen wilde ik in ieder geval nog, maar jij volgens mij ook op dat moment, nog acteur worden. Ja, En toen kregen wij dus de mogelijkheid om bepaalde uren in te delen als toneelding. Dus als er dan een kerstviering was, dan hadden wij dus een kerststuk bedacht. En kregen we daar mochten echt mensen uren zich voor? Ja, bij of was dat echt gewoon vrije tijd? Ik kan me dat niet goed herinneren. Ja, schiet me er niet op Nee, kapot. ja. Maar, Was er niet iets met pit of zo? maar ja, volgens mij ergens konden wij Iets- dat, ja, konden je wij kon- dat combineren. Ja. Maar toen is dus ook ons fenomenale idee ontstaan om zelf filmpjes te gaan maken. Ja, ja. En daar zijn we eigenlijk nooit meer mee gestopt. Nee, Daar zit eigenlijk nog een stapje voor of tussen volgens mij toch nog. Toen hadden we eerst ook in plaats van filmpjes nog toneelstukjes. Ja, dat klopt. Die toneelstuk die deden we dan op school. Maar toen op een gegeven moment was het van ja, we kunnen het ook filmen. Want we willen eigenlijk acteur worden en in de film en dat soort dingen. En toen Weet je nog hoe die toneelstukjes heten, Timo? Voor mij heeft Timo er ook aan meegedaan, toch? Je kan me wel iets van herinneren, iets vaags. Oh ja, ik weet nou wat jij bedoelt. Maar was dat toen, was het dan in die avonden van school, Hooghuis, nog iets in de Ja, we hebben avond een of keer zo? een kerstshow gedaan. Die Ja. heette... Le Kerst Oh ja. Cooking, de Le- viertalige kerstshow. ja, zonder 4 talen eigenlijk. Gewoon Nederlands. Serieus? Het klonk wel cool. Wat een onzin. Alleen in mij- de titel zat Le Kerst und Cooking. Ja. Dus dat waren die vier talen. Want het sloeg Oh ja, even. En volgens mij met de open dagen die dan georganiseerd werden, dan hadden we zo'n lokaal tot onze beschikking. En dat was dan, gingen we toneelstukjes doen over hoe het zou zijn als student of als docent, welke er rondliepen. En dat heette toen Cabaret zonder naam. Ja, dat komt me nog echt wel Hebben we ook bekend nog voor nu ik het En zo volgens hoor. mij was dat gewoon heel erg leuk en hebben we daar heel veel plezier mee gehad. En zijn we tegelijkertijd dat door gaan zetten met een easy camera van iemand, toch? Heel vroeger. Ja. En daar zijn filmpjes uit ontstaan. En jij was er al wel langer mee bezig, toch? Met video's maken. Ik had eerst altijd zoiets van, ik wil acteur worden, dus dan ga ik, en ik wilde ook nog een hele lange tijd stuntman worden. Dan ga ik zelf maar filmpjes maken, want dan speel ik mee in mijn eigen filmpjes. En dan ben ik in ieder geval acteur. Toen al ondernemer, hè? En later dacht ik pas, ik kan natuurlijk ook gewoon het filmen gaan doen, want dan, ik ben beter achter de camera dan voor de camera. Dat zien we nu ook wel weer. Dus ja, toen zijn we maar die filmpjes blijven maken. Maar jij bent daarna een heel andere kant op gegaan. Ja. Jij bent de entertainment kant op gegaan. Ja. En ik ben in de video doorgegaan. Nu komen we elkaar wel weer tegen, hè, want we hebben nou verschillende series gemaakt, ook samen weer. Bijzonder gebouwd en Snuffelstage, waarin jij presentator bent. Maar de eerste films die wij maakten heten Yes. Ja. En dat heette... Jelle en Thomas sketches. Dus dat had helemaal niks met vliegtuigen te Nee. maken. Als je het googelt, kom je wel alleen maar vliegtuigen tegen. Ja, kom je ons vooral niet tegen. Ja, Maar- Staat er iets online van dan? Nou, niet meer. Maar ik ben wel even de archieven ingedoken voor een stukje. En ik heb een hele kleine compilatie gemaakt. Daar gaan we nu heel even naar kijken. Als hij niet dood was, vloog hij er meteen uit. En ben je een beetje zenuwachtig? Ja, op zich wel, ja. En dit is voor de eerste keer? Nee, ik ben al vaak zenuwachtig geweest. Voor de mensen die nou mee luisteren, ja, die hebben pech gehad. Nee, die kunnen zien dat het allemaal voor moois was. Op een gegeven moment zat er een stukje in. Dan zie je mij aangereden worden door een auto. En ik realiseer me nu pas dat het heel lomp was. Dat het gewoon de conciërge van die school was. Ja, ik denk, aan jullie filmpje. Tuurlijk, ik rij jou wel aan met mijn auto. Daar was ik niks aan de hand. Ik vroeg eens gewoon aan de conciërge van, kun je mij aanrijden voor het filmpje? En toen was ik gewoon meteen, Ja, dat is goed. en later Ja, bij- ik kan me nog wel herinneren. Ja, die bij heeft een dat goed ander, gedaan. Ja. bij een ander project hebben we diezelfde auto volgens mij ook helemaal aan gort mogen slaan. Ja. Hij zei van, ja, de auto start niet meer. Weet je, oh, mogen wij hem gebruiken voor de film? Ja, doe Op het maar. schoolplein helemaal in elkaar gemapt. Heel die auto echt, de spiegels eraf, de ruitenwissers krom. En ik vond ook nog mooi, dat vond ik dan ook wel weer leuk aan, ook het dorp, stadje Ravenstein. Ik mag geen Ja, dorp stadje, zeggen, dan word ik in de stadje, knieschijf geschoten. En hard. Dat wij daar een keer een film wilden maken, dat Jelle op een
wij liepen rond met de camera en we hadden geen idee. Wij wilden gewoon iets gaan filmen, we wisten niet wat. Er staat zo'n kleine bulldozer. Ja. zou grappig zijn als jij daar op zit en gewoon een rondje rijdt en dan in HD riep dan zoiets was. Ja. Dus wij waren daar dus met de weg aan het werken en wij lopen daar gewoon daar naartoe. En Jelle zo aan zijn gast. Mag ik even op die bulldozer, even een rondje? Ja. Dat was dan alsof hij zei, natuurlijk. Wat een stomme vraag. Doe maar. Dat. En inderdaad, Jelle gaat erop, een rondje, veel wij zo, bedankt hè. Yo, oudoe. Ja, zo gaat het dan. Heerlijk random eigenlijk. Ja, toen waren we 16 denk ik, 17 misschien. Ja, ik vond het heerlijk. Ook mooi dat hij dan ook gewoon ja zegt, van prima. Ja, maakt niet uit, ook val je er vanaf, misschien direct de pletten, alle risico's van dien. Het was met bijna iedereen, als wij aan aan wie we ook tegenkwamen vroegen, hey, wil jij aan ons filmpje meewerken, meespelen, meedoen? Dan zei diegene eigenlijk altijd, ja leuk, ja dat wil ik wel. Ja. En daar heb jij ook een keer gedaan. Ik heb ook een keer ik heb een keer in jullie film gespeeld. Ja, dat was... En was dat ook waar toen een première was bij zo'n café-restaurant in Raafstein, ja. Ja, daar kan ik me nog wel wat van herinneren, ja. Kartoffelen. Hey, Herman, man. Ja! Wat ben je eigenlijk aan het doen? Ik ben Ihnen aan het voeren met mijn kartoffelen. Ja. Maak dat je wegkomt, het is hier levensgevaarlijk. Nee, ik ben die in aan het voeren. Wat nou met die kut eentjes? Je moet hier weg. Nee. Ga weg, man. Nee. Mijn kartoffelen. Hé man, er liggen aardappelen in het water. Ja, die zijn van mij. Voor de eenden. Ja. Ja. Ik weet wel dat er toen iets misging. Ik moest iets in het water gooien. En toen gooide ik in het water. En toen was je nog niet in het filmen. Toen moest ik het er weer uithalen. Dat was met een plank of zoiets. Maar leuk om te vertellen, we hebben dit zojuist ook naar DJ Chesto gestuurd. Oh, nou. Nou, die zal mij nu nog maar ergens draaien. Of misschien juist wel, wie weet. Ja, eigenlijk wel. Misschien kan ik eens zijn videoclip gaan spelen. Ja. Maar ja, aan de andere kant, boeien. Ik heb gewoon een film gespeeld. En ik kan niet veel mensen zeggen. Precies. Alle bioscopen gehad in Nederland. Inderdaad. Ja. En ik ben nog goed dat er een rode loop was uitgelopen en dat mensen kwamen kijken. Ja. Dus Die kwamen voor jou. ik kan het wel zeggen. Ja, die kwamen denk ik niet van mij. Maar goed, ik vond het wel heel aardig dat je het zegt. Maar deze film, dan Wieke de Final Story, hebben we dat dan gemaakt voordat we überhaupt begonnen waren met Jet? Voor de mensen die luisteren en niet meekijken. Ik zat de hele tijd in de gaten houden. Timo een leeg glas pakt. Ja, dat is wel een klein drupje. En dan toch mag ik. Nou is het echt op. Nu weet ik het zeker. Ja, we zullen hem zo bijvullen. Maar ja, jij was iets... Ja, dan ben ik een heel goede vraag kwijt. Ja. Het ging over de volgorde volgens mij van de films. Dat kan ik me dus zelf niet meer herinneren. Hebben wij Wieke de Final Story gemaakt voordat we überhaupt met Jets begonnen waren? Ja, of was dat gelijktijdig? Volgens mij was het wel aan het begin, want dat zie je aan de camera kwaliteit. Want er wordt, naarmate de filmpjes gemaakt worden, wordt dat beter. Maar volgens mij heeft het wel een beetje gelijk gelopen. Weet je nog met wat voor camera je dat dan filmde? Was het dan echt was het echt een aardappel? Ja. Ja, had misschien ook zoiets kunnen zijn. Maar dat het misschien een oudere variant was geweest of iets. Nee, dat was echt zo'n huistuin en keuken cameraatje. Zo'n vakantiefilmpje mee maken. Ja, van mijn opa hebben we ook een paar keer de camera geleend. Ook nog, ja. Je had een camera volgens mij zelf. Die van jouw opa, die hebben we toen gebruikt met dat ik weer aangereden. Ja. Daar hebben we ook blooperbeelden van dat hij zo gericht stond op de camera. Thomas stond helemaal klaar, de auto stond klaar, ik stond klaar. Ja, precies. Jij stond klaar, we hadden geen cameraman. Dan hadden we dus op play geklikt en vervolgens zie je heel die camera zo bam, in de sneeuw terechtkomen. Heerlijk, classic. Ja. Oh, ik heb ze in mijn oog gekregen. De microfoon? Ja, nee. Oh. Het is weer weg. Gaat het? Ja, het gaat. Ja? Een beetje emotioneel, nee. Ja, die mooie authentieke beelden van net. Ja, ik moest er een klein traantje van wegpinken. Van ellende. Ja, misschien. Nee, van trots. Van trots. Toch wel. Maar jij had iets moois. Precies. Of aardappelen. Of kartoffelen. Wat een groot terugkerend onderwerp in mijn leven is dat er bijna in elke gesprek die ik voer, of de situatie waarin ik ben, dat er wist je datjes in mijn hoofd,
rondspoken die ik dan eigenlijk heel graag wil delen. En daar zitten mensen vaak niet op te wachten. En dat past dan perfect bij deze podcast. Dus, Hoeft mij eigenlijk ook niet echt. Dus ik dacht, ik bereid er een paar voor. En dan kan ik jullie even verblijden met een paar leuke wist je datjes. En het zou natuurlijk super zijn als jullie daar een beetje leuk op willen reageren. Even zodat je dan zegt van, oh, dat wist ik niet. Dan geeft dat mij een heel goed gevoel. Nou, dan wil ik dat misschien wel een keer doen. Ja? Ja, Oké. ja. Jij, Thomas? Of, Ja. Beetje enthousiast alsjeblieft. Jelles wist je datjes. Nou, ik ben heel benieuwd. Feitje, of ja, wist je datje 1. Is het nou een feitje of een wist je dat? Ja, het is een wist je datje. Dus ik moet eigenlijk gewoon beginnen met wist je dat. Maar is het wel een feit? Ja, is dat verzonnen? ook wel. Oké. Oké, niet die op ingaan. Oké. Ik ga de eerste richting Timo even vertellen. Timo, wist jij dat er bij de paprika, dat is die groente, dat er mannetjes en vrouwtjes paprika's zijn? Er staat me wel iets vaags van bij. Nou, ik heb dus even onderzocht, want ik ben ook onderzoeker, hoe dat dan precies zit. Heb jij een vrouwtjespaprika te pakken in de winkel, dan heeft hij aan de onderkant, als je hem omdraait, 4 bobbels zitten. Oh, ik dacht een gat. Had ook gekund. Is niet zo. En een mannetjespaprika heeft maar 3 bobbeltjes aan de onderkant. Maar die heeft ook wel een steeltje aan de bovenkant. Hè? Dat is dan... Ja, het piemeltje. Het piemeltje van de paprika. Dat moet op een mok zetten. Ja. Maar heeft een vrouwtjespaprika dan boven geen stengeltje? Wel. Ja, ik dacht al. Ik dacht, Maar dat is een lippenstift. ik haak even in op jouw stomme gatgrapje. Oké, nou, ik hou mijn mond. Ja, de een is ook zoeter dan de ander, maar daar kan ik me niet meer herinneren hoe dat precies zat. Dus daar slaan we ook even over. Nou, je hebt me wel, ik weet wel zeker als de volgende keer dat ik paprika's Ja, ga dat halen, hoop ik ga dus. ik sowieso kijken van, wat is het nou? Ja, en ik hoop dat de mensen die dit luisteren zijn ook denken, is dat zo? Is dat zo, Jelle? Wat heb je mij nou voor iets moois verteld? Maar ja, mocht dat zo zijn, laat het vooral even weten. Dat zou ik heel leuk vinden. En hoe kunnen ze jou bereiken? Nou ja, op onze Instagram-pagina. Ja, Fortical Kun je gewoon Features. in de DM sliden. Op de Fortical Features. Ja, Fortical Features. Daar zijn ook onze series op te vinden. Dus Like, abonneer en abonneer. stuur leuke dingen. Ja, echt, gewoon volgen, alles. Subscribe. Gooi Ja, postduiven doen. bij ons over de schutting. Maar ik denk dat ik ze echt over de brug weet te krijgen als ik het volgende wist je dat je ga Nou, vertellen. ik ben Ja. onwaarschijnlijk benieuwd. We gaan van de paprika naar de banaan. En een banaan is eigenlijk dat is een fruitsoort hè, met veel koolhydraten. Maar wist jij dat een tros bananen, dat eigenlijk een handbanaan is? Dat heet zo. En 1 banaan is een vinger. Zo heet dat. Dat zijn de officiële termen. Dus als ik de volgende keer in de supermarkt ben en ik kan het banaan niet vinden, dan kan ik zeggen van, waar liggen de handen? Ja, waar liggen de handen bananen? Maar liggen de handen ook. Ja, waar liggen de handen? Waar liggen de handen bananen? Dat is wel handig. Dat Ja. weet En dan- je. Dus een tros van bananen is dus eigenlijk een hand bananen. En dan zijn dus elke banaan is een vinger. Hier ga ik ook Ja, mijn vriendin... ook even kijken. Dus je Mijn vriendin ga ik je vanavond mee lastig vallen, denk ik. Ja. met de Met handen en 12. vingers. Met handen en vingers, ja. En met bananen. Ja, en een wist je dat Oké, volgende hoofdstuk. Timo. Nou, mijn... Of ik, ja, dat ben ik. Ja, dat ben jij. Ja. Jij bent ook... jij werkt in een supermarkt. Vertel. Ja. Nou, over die paprika's. Nee, ik werk eigenlijk niet in de supermarkt. Ik heb wel in de supermarkt gewerkt. Oh, ja. Ik heb bij de Jumbo gewerkt. Nou, dat is mooi. Maar je bent ook DJ. Ja, nee hoor, ja. Nee, ik ben ook DJ, ja. Ja, dus jij draait op feestjes. Ja, af en toe. Nou, ik draaide vooral toen voor de lockdown. Had ik mooie feestjes ook op de planning staan. Maar goed, die zijn helaas niet doorgegaan. Dus eigenlijk... Maar dat zijn niet gewone huis-, tuin- en keukenfeestjes. Jij bent echt een line-up naam. Jouw naam staat Ja. op de poster. Mijn naam staat op de poster. Ja, Wat voor soort muziek maak je? Ik maak zelf house muziek. En dat kun je dan ook house kun je weer verdelen in subgenres. En dan is het voornamelijk tech house. En dat noem je dan ook weer bass house en een beetje disco. In ieder geval als disco draai neem ik zelf meestal mee in mijn sets. Omdat ja, dan gaat het publiek juist helemaal los op. Vooral voor oude klassiekers. Die dan in een net nieuw jasje stopt. Beetje sfeer erin. Beetje sfeer erin. Ja, het geeft altijd een good feeling, zeg maar. Dus daar ben ik eigenlijk mee bezig. Kijk, en jij wordt ook gedraaid op radiozenders. Ja. Wiegjes Omroep. Wiegse omroep RN7. Hey. RN7, Maar nee, ook op... op Slam en 538.
En ook ben ik een paar keer geweest op 3FM. Dus Cool. Kijk. ja, dat zijn wel hoogtepunten. En wat is jouw nieuwste track? Mijn nieuwste track was afgelopen vrijdag uitgekomen. En die heet Do This Right. Kijk, dus Engels, dat is wel echt jouw ding. Engels is echt mijn ding, ja. Do this. Nou, Daarom denk- ben je ook Doe- geen docent Engels. daar ben ik ook geen docent Engels, nee. Maar hoe zou je in het Duits heten? Ik heb geen idee. Timothy Arlen? Nee, die titel. Oh, dit is hetzelfde. Nee, dus die is afgelopen vrijdag uitgekomen en ja, het loopt best goed. Streams lopen lekker door. Ik was meegenomen in de Spotify zelf playlisten en die hebben ook dance playlisten en die was op plek nummer 2 binnengekomen in de Hot New Dance playlist. Dus ja, zijn wel weer kleine mooie meepikkers. En dat is toch altijd wel weer een momentje dat ik dan thuis zit van, nou, heb ik goed gedaan. Lekker. Het is ook wel lastig om door te breken, denk ik, hè? Om echt op te vallen in die grote vijver dat de muziekindustrie heeft. Ja, het is, de muziekindustrie is sowieso een hele rare wereld, want het is allemaal, je moet eigenlijk is het gewoon puur van, je moet de juiste connectie hebben, je moet de juiste persoon vinden die jou verder kan brengen. Nou, het ben is, je hier. ja, nou precies, daarom ben ik hier bij jullie. Nee, maar je moet ook gewoon echt heel veel geluk hebben. Je moet net die ene hit maken om door te breken. En je kunt 100 tracks maken die goed zijn, maar er moet er eentje uitspringen en dan ben je er. En ik hoop dat ik die een keer ga maken. Nou, we gaan nu luisteren naar jouw nieuwste track. Nou, dat is wel weer genoeg. Ja, lekker nummer, hoor. Ja, de tijd is op. Sorry. Nou, Sorry. ik had liever toch wel even mijn prime moment voor 3 seconden was misschien. toch, Ja, was ook sick. fijn. Dus ik kan ik mooi meenemen. Misschien schrijft Spotify weer wat royalties af voor mij. Vast wel. Ja, nou, Spotify schrijft pas af vanaf 30 seconden, dus helaas heb ik hier, Daarom hebben we het, heb ik hier helemaal niks aan eigenlijk. Maar toch bedankt. Maar vond je het leuk om hier te zijn? Ja, ik vond het gezellig. Ik vond wel het hoogtepunt is dat ik over die paprika iets geleerd heb. Ja, En voor de rest ben ik helemaal niks wijzer geworden. Maar daar kom ik voor. Ja. Ja. Vond jij het leuk om hier te zijn, Thomas? Ik vond het heel erg leuk. Fijn. Vooral de frietkapsalon die ik op heb voordat we hiermee begonnen. Ja, daar hebben wij heel de die podcast al moeite mee. Hè? begint Dat mij geurtje. nou wel een beetje op te breken. Ja. Als je mij dan de volgende keer iets eerder uitnodigt, dan kan ik ook mee eten. Want ik was dus laat thuis, ik heb dus nog geen avondeten op, want ik moest hier zijn. Oh, echt waar? Ja. Maar Ik heb thuis een Griekse yoghurtjes dan binnengewerkt, dan ben ik hier naartoe gekomen. Ja. Het was zo'n grote kapsalon dat we daar altijd weggevliegen. Ah, thanks. Dus ik ga dan met honger naar huis eigenlijk. Ja, nou, en met Nou. die positieve gedachten gaan wij eindigen. Deze podcast, deze video, ja, noem het maar. Jelle, denk je dat hier mensen op zaten te wachten? Ik denk het niet. Nou, mooi. Daarmee gaan we eindigen. Dankjewel. Fijne avond.